met de dik het loon omklammet, lieke memme erem haar ben. Waar de dijk het land omklemd houdt, gelijk een moederarm haar kind. Is er een treffender vergelijking denkbaar voor de betekenis van de zeedijk voor Friesland? Wie in dit gewest voelt zich achter deze hechte zeewering niet even veilig als een kind in moeders arm? Zo veilig dat niemand er bij zijn dagelijks werk ook maar even aan denkt dat de zee nog steeds, zoals dit lied zegt, aast op een hap uit Frieso's erf. Eens was dat een ongelijke strijd. Was het voortdurende zee die in de aanval was. Maar eeuwen geleden zijn de Friezen al tot het offensief overgegaan en aan die worsteling is nog nimmer een eind gekomen. Nog steeds tast de mens daar aan de Waddenkust de frontlijn van de zee af en heeft hij een zwakke plek gevonden, dan gaat hij tot de aanval over. Daar waar haar kracht het kleinst is, tovert hij land uit zee. Land, nodig om dat wat we hebben te beschermen. Land, nodig om het verlies aan cultuurgrond dat we elders leden en nog voortdurend lijden, te compenseren. Jaren geleden heeft men, om turf te winnen, het land vergraven. En zo zijn de plassen en de meren ontstaan, die echter weinig eetbaars opleveren. Zo gaat het door. Het verkeer eist nieuwe wegen en dus cultuurgrond. Steden en dorpen breiden zich uit. Nieuwe wijken vragen cultuurgrond. Zo ooit, dan is het nu noodzaak gebleken dat wij land moeten winnen daar waar we kunnen. Hoe het Friese land er in het begin van onze jaartelling heeft uitgezien, is niet precies bekend. Vermoedelijk was het een begroeide vlakte, doorsneden met geulen, waarin het getijwater in en uitstroomde. Bij hoge vloeden liep alles onder, zoals ook vandaag de dag nog de buitendijkse gronden op onze Waddeneilanden bij hoog water onderlopen. De zee tastte de kust hier en daar sterk aan, maar op andere plaatsen hoogde zij de bodem van baaien en inhammen weer op door slikafzetting. Men kan in het Friese landschap nog talloze herinneringen ontdekken aan de vroegere strijd tegen het water. Soms, zoals bij deze dijken, die eens het Dokkumerdiep omzoomden, zijn het nog maar vage schaduwen van wat eens een forse zeewering was. Vaak ook zijn het nog hechte dijken, die in tijden van nood als een reserveverdedigingslinie dienst kunnen doen. De strijd tegen de zee voltrekt zich in alle stilte. Wie de landaanwinning wil leren kennen, zal een fris waddentochtje in een kleine boot en een paar vuile schoenen voorover moeten hebben. Vandaar dat de landaanwinners gemeenlijk niet over een al te grote belangstelling hebben te klagen. Dat gebrek aan belangstelling geldt uiteraard niet voor de provinciale overheid, die er alle belang bij heeft dat er zoveel, zo goed en zo snel mogelijk land wordt gewonnen aan haar kust. De landaanwinning is een kwestie van geduld. Er is wel eens gezegd, waarom slaat men geen dijk om het gehele Waddengebied en pompt het leeg? Inderdaad, het zou sneller gaan. Maar wat men dan gewonnen zou hebben, was een Sahara. Zand, zand en nog eens zand. De landaanwinners nu zijn erop uit deze zandbodem eerst te bedekken met een laag vruchtbaar slik die voldoende dik is om te bewerken. En het kost nu eenmaal tijd om de zee te bewegen haar slik daar te deponeren waar de mens het wil. Daarvoor is rustig water nodig en een bodem die al zo hoog is dat het dunne laagje bezinksel dat zich na iedere vloed heeft afgezet bij eb tevoorschijn komt en dan gelegenheid krijgt om uit te drogen en zich met de bodem te verkitten. Maak het water van de zee maar eens rustig. Het is de landaanwinners gelukt. Zij leggen een stelsel van dammetjes aan, meestal van houten palen met rijshout ertussen, die als golfbrekers dienst doen. Op die manier krijgt men grote, ongeveer vierkante vakken, waarvan de zijden een paar honderd meter lang zijn en waarbinnen het zeewater tot rust komt. Die vakken, die men op het mooist kan observeren uit de lucht, zijn nu de slikbezinkvelden. Om het slik gelegenheid te geven zich af te zetten binnen die velden en om het water na de vloed zo snel mogelijk te doen afvloeien, zodat het slik kan drogen en zich op de ondergrond kan vastzetten, heeft men binnen deze bezinkvelden greppels gegraven, die weer uitmonden op een hoofdleiding. Het plaatsen van de steunpalen voor de rijsdammen kan op twee manieren geschieden, afhankelijk van de gesteldheid van de zandbodem. Is het wadzand niet al te hard, dan prikken de arbeiders met puntige stokken, die ze op en neer laten dansen, gaten in de bodem op de uitgezette plaatsen. Voordat het gat dichtloopt, zet men de paaltjes erin. Ze krijgen een paar fikse tikken op hun hoofd en het loopzand zorgt er wel voor
dat ze even later muurvast zitten. Tussen de palen wordt allereerst een laag stro uitgespreid. Die moet voorkomen dat de voorlopig nog zanderige watgrond uitspoelt. Op het stro komen dan de takkenbossen, die deugdelijk worden aangestampt en die tenslotte worden afgenaaid met gegalvaniseerd ijzerdraad. Velden moeten onderhouden worden, dat wil zeggen, de ontwateringsgreppels die in de loop van enige maanden vol slik zijn geraakt, moeten weer leeggespit worden, zodat ze weer aan hun doel, het droogzetten van het land bij eb, kunnen beantwoorden. Er wordt een kielspit gestoken en dan haalt de slikgraver met een paar forse handgrepen, die hij zich in de praktijk eigen heeft gemaakt, het zuigende slik uit de greppel. Dat de rijsdammen voortdurend goed in de grond worden gezet. Pas als ze na een paar jaar tot hun kruin in het slik zitten, hebben ze hun taak volbracht. Het zijn dan als het ware aarden dammen geworden en de houten palen kunnen er dan zo nodig uitgetrokken worden. Het voorlopig eindstadium van de landaanwinning zijn er met gras begroeide kwelders. Wanneer de gronden boven normaal hoog water komen te liggen, verdwijnt namelijk de zoute watbegroeiing en verschijnt het gras. Moeten de greppels worden onderhouden, opdat de grond goed ontwaterd blijft. Verwaarloost men het onderhoud een paar jaar, dan gaat de winst weer grotendeels verloren, wat tevens een bewijs is van de betekenis van de landaanwinning voor de kustbescherming. Op de meeste plaatsen lijkt deze oude beproefde methode nog steeds de meest efficiënte te zijn. Hier en daar heeft men echter veel zwaardere en dus duurdere damconstructies gemaakt, namelijk een gronddam, bedekt met steenzetting. Dat de landaanwinners ook de meest moderne methode niet schuwen, is gebleken bij de aanleg van de strekdam bij Peersens, waar men de steenzetting verving door een asfaltlaag van een speciale samenstelling die geschikt is om de kracht van de golven te weerstaan. Zomers is het echter alles jong vee en schapen wat men buitendijk ziet. De Malse weidegronden leveren volop eten, maar het drinkwater kost de mensen vaak hoofdbrekens. Niet overal kon men een zo ideale oplossing vinden als hier, waar de drinkbakken op de waterleiding zijn aangesloten. De kwelders mogen dan voor onze economie al van grote betekenis zijn. Volwaardige cultuurgronden zijn het nog geen sinds. Zelfs niet, al zijn de zomerpolders zoals deze omringd door een hoge en stevige zomerkade. Overstromingsgevaar, dat heeft de stormramp van 53 ons geleerd, blijft er altijd. We zouden het nieuwe land pas geheel het onze kunnen noemen, wanneer er hoge zeedijken opgeworpen zouden worden. Jarenlang wordt dit vraagstuk al bestudeerd. Plannen worden gemaakt en grondboringen worden verricht daar waar men zich in de toekomst de dijken en sluizen heeft gedacht. Edoch, bij plannen mag het niet blijven. Landaanwinning, het is voor velen nog een vaag begrip, zelfs voor de bewoners van een aan 3 zijden door de zee omspoeld gewest. Slechts weinigen beseffen dat de gronden die daar moeizaam aan de wadden worden gewonnen, straks rijke, vruchtbare polders zullen zijn, waarin de boeren zaaien en oogsten. Polders die weer honderden handen werk en duizenden monden voedsel zullen geven. Het moment is niet ver meer af dat deze landwinst door het opwerpen van hoge zeewerende dijken definitief zal kunnen worden gemaakt. Goed, het kost geld, het kost durf en energie om aan te pakken en te volharden. Maar het Nederlandse volk heeft in het verleden meer dan eens gewaagd en gewonnen. Waarom zou het hier ook niet wagen en winnen? Grijpt men de kansen, dan zullen grote stukken woelig water worden omgetoverd in grazige weiden en bloeiende akkers. Dan zal het wat golven van het koren. Dan zal Friesland zijn verrijkt met welvarende gronden, waarop een gezond en krachtig geslacht zal leven en tot wasdom zal kunnen komen. Nog steeds loert de zee op een hap uit Frieso's erf. Onze verdedigingslinie is hecht, wij weten het. Maar het is niet voldoende dat wij er ons in zelfgenoegzaamheid achter verschansen. Om der wille van onze kinderen en van de geslachten die na hen komen, moeten wij vooruit, zee in. Wij danken onze bestaanszekerheid aan hen, te wier ere men een gedenkteken oprichtte.
Wij vragen geen standbeelden. Wij vragen toekomst voor onze kinderen door te winnen vruchtbaar land uit waddenzand. De Lauwerszee is dicht. Dat is het antwoord van de waterbouwers op de kreet "De Lauwerszee moet dicht", die in de jaren 60 in het noorden werd gehoord en die door duizenden werd onderstreept. De ramp in Zeeland toonde aan hoe kwetsbaar ook het noorden was, met name door te lage dijken rondom de Lauwerszee. Zou er opnieuw zo'n stormramp komen, dan bestond het gevaar dat grote delen van het noorden werden overstroomd. En met de werken in het zuidwesten wordt de afsluiting van de Lauwerszee tot deltawerk verklaard. Terwijl op de laagste en meest bedreigde delen van de Lauwerzeedijken een bekisting wordt aangebracht om voor de duur van de werken alle risico's uit te sluiten, begint de speciale door de Rijkswaterstaat ingestelde dienst Lauwerzeewerken te rekenen en te tekenen, te meten en te boren. De dienst komt uiteindelijk met het plan om een 13 kilometer lange afsluitdijk te maken. In 1961 begint het werk. Mannen met vlaggen en stokken zetten de eerste raaien uit in het maagdelijke wad. Eerste doel is midden in zee een bastion te maken, het werkeiland, waarop de sluizen en havens moeten worden gebouwd en van waaruit de dijken naar de Friese en Groninger kust kunnen worden aangelegd. Zo creëren de waterbouwers een nieuw eiland en naar goede traditie noemen zij het Lauwersoog. Een eiland waar ze ook gaan wonen en dat het zenuwcentrum wordt van dit gigantische project. Een waddeneiland, ja, maar dan niet voor toeristen, al komen die ook, maar voor werkers. In het zandlichaam wordt de eigenlijke dijk gebouwd. Een azobee-damwand, mijnsteen, kraagstukjes en koperslagblokken beschermen de voet straks tegen de normale golfoploop. Zou het stormen en zouden de golven het hoger opzoeken, dan vinden ze een laag asfalt op hun weg die even sterk als ondoordringbaar is. Terwijl de dijk groeit en wordt afgewerkt met klei die met graszaad wordt ingezaaid, zijn op het werkeiland de uitwateringssluizen en de schutsluis gereed gekomen. De haven, straks de ligplaats voor de veerboot naar Schiermonnikoog, de reddingboot en de vissersschepen, nadert zijn voltooiing. De operatie van de sluiting is tot in de finesses voorbereid. Elk caisson zal op zijn plaats worden gebracht tijdens de kentering van het getij als de snelheid van de stroom praktisch 0 is. Stoppen middelbank. Doe die trekken maar, aan die trekken. Besloten wordt dat het laatste gat zal worden gedicht door 2 aan elkaar gekoppelde caissons. Op vrijdag 23 mei 1969 is het zover. Een stralende dag. Een feestelijke dag. Tientallen schepen, één daarvan met koningin Juliana aan boord, liggen ter weerszijden van het sluitgat. Vliegtuigen en helikopters zwermen boven de beide caissons en de gepavoiseerde vloot. Als met moeite in toom gehouden trekpaarden liggen de zware slepers klaar om de caissons op hun plaats te brengen. Goed zo, 27, prima.
Het is gelukt. Nog even verzet de zee zich door de drijfschotten vast te houden en zo te trachten de caissons van hun plaats te duwen. Maar tevergeefs. Dan breekt het sireneconcert los. Een nieuwe tak van sport is het watlopen. Dat watlopen door dit unieke natuurgebied de Wadden kan alleen onder deskundige leiding gedaan worden. Tenminste als men te voet naar de eilanden wil. Tienduizenden andere toeristen doen dit op een veilige manier. Zij hebben ervoor gezorgd dat er een ontwikkeling plaats heeft gehad op deze eilanden, die heeft geleid tot een grote welstand onder de bevolking. De geringe diepte van het Wad en de vele zandplaten maken de Wadden juist bij eb tot een gevaarlijk labyrint. Maar toch vormt dit Wad een uitdaging voor de mens. En wanneer het weer en het tij gunstig is, steken soms honderden wadlopers, tezamen met ingewijden, over van het vasteland.
Ja, zei ze. De Waddeneilanden. Die kun je bereiken met de boot of lopend. Lopend? Door de modder? Dat leek me niets voor mij.